vijf minuten zullen we het weten. Titelverdedigers zijn ze. Yuko Kawaguchi en Alexander Smirnov. Staan tweede na de korte kuur. Ongeveer drie punten achter op Savchenko Zolkowy. Die hebben een paar kleine foutjes gemaakt. Dus het is mogelijk. Ze zullen wel redelijk clean moeten rijden. Maar dat deden ze in de korte kuur ook. We gaan luisteren naar Claire de Lune.
Ja, ik vond dat we even niet door dat prachtige muziekstuk van Claude Debussy, Claire de Lune, heen moesten praten. En dan vooral ook die aansprekende choreografie van dit paar, Kawaguchi Smirnoff. Accenten in de muziek werden benut. Het was allemaal af. Alles viel op zijn plek als het ware in die kuur. Elk element had een logische context in die kuur. En ja, toch denk ik dat het niet genoeg zal zijn voor de gouden medaille. Een paar kleine oneffenheden, technisch. Ik weet het niet. De Duitsers hebben ook fouten gemaakt en grotere fouten, hè? Vooral die pirouette, ja, en dan die sals of die bij de dubbel ging. Weet je wat het is? Het is ook de kwaliteit van de elementen. Het is, voor hun is het misschien een plus 1 en bij de Duitsers is het meer een plus 2, ja. Een plus 3. En dat opgeteld bij al die elementen. Ja, als je dat allemaal bij elkaar telt, dan zullen ze misschien ongeveer gelijk eindigen in deze kuur, denk ik. Maar de Duitsers hadden dus al 3 punten voorsprong. Die ze meenamen. En dan ja, had het denk ik iets groter verschil moeten zijn in de techniek. Hier drievoudige salso, die was prima. Dat is wel een plus 2 waard. Dan drievoudige toloop. Daar is ze al in de problemen bij de landing. Nou, dat was nog oké. Okay. Geen echte fout. De twistlift, nou, die was ook beter van de Duitsers. Hoewel ze echt verbeterd zijn in dat element. Het is niet meer een collapse, maar het is een pass through the chest, zoals u het maar noemen. Ze passeert eigenlijk de borst. Ze mag eigenlijk niet die borst aanraken van de man. Maar goed, ik ben natuurlijk een technische muggenstifter met het paar. Dat weet je langzamerhand. Dubbel axel. Ja, hij was al er. Dit soort elementen dus net ietsjes minder technisch dan de Duitsers. Inderdaad, net kleine details in die elementen. Het verschil tussen een 0 of een plus 1 of een plus 2. Maar goed, misschien heb ik het helemaal verkeerd en eindigen ze toch eerste. En dan had hij een onzeker moment in de carry, het laatste stuk van die laatste lift. Waarin hij dus op één voet wilde staan, dat lukte niet helemaal. Dus dat level konden ze niet halen. Maar goed, het wordt heel spannend. Heel spannend. Ik denk ook dat... Ze moeten zo'n ongeveer 137 punten halen voor deze vrije kleur. Ja, je hebt het uitgerekend. Ja. Inderdaad. Dat betekent dat ze het niet gaan redden. En ze winnen wel.